Het is 2:30 geweest. De optocht is van start gegaan. We gaan kijken naar de optocht van Bezel, georganiseerd door CV de Draken. En ik hoop dat je er veel plezier aan hebt. En we gaan met z'n allen kijken. Zo, de optocht gaat beginnen. De eerste nummer komt aan, dus de ceremoniemeester van CV de Draken, die de optocht opent en dan checkt of alles vrij is. Gelijk achter de wagen van de ceremoniemeester komt een groepje kinderen met het motto: vuur laten het gewoon even los. Hey! En dan wordt u uiteraard gevolgd door nummer 3. En dat is een chique jeep hoe de prinsen en prinsessen van de basisschool zitten. Van de school Het Spik in Bezel. En dat is prins Thijs, prinses Lily, prins Boris en prinses Bo. En de prinsen en prinsessen van de basisschool werden gevolgd door de jeugdprinses van CV de Draken. Dat is Jules de Dierste. Met als adjudant Eva Mommers. En hun motto is: vol gas geven. Met deze drakinnen kunt ze vies beleven. En ze springen er lekker op los. Volgt door nummer 5. Met een ogenblikje. Allemaal blikjes met ogen erop. Leuk verzonnen. Nou, dan komen we bij het eerste gaat. En nog een hele tijd wachten. Komen door de veroorzakers van het grote gaat. Gelijk in het begin. Dat is met nummer 6. Een kleine groep en ze hebben het thema goud gebakken. En volgens mij gaan ze de hele optocht tracteren op gebak, tenminste de lieke waal op, want ze hebben alle tijd. We zitten om op te eten. Er ligt zo'n leuk klein kindje nog in het decor.
En nummer 7, het zijn de schilders. En die hebben borststoon als Jeroen Prins, Ken Zien. Die zijn voor schilders. De Prins Jeroen Kellers. En dan kregen we nummer 8, een kleine groep. En die hebben als opgeschreven als thema, we willen de keertjes voor het droevenbalgeer. Dus zetten we uw standjes zoveel al voor de troebie neer. Dus dat is de troubadour. En de 4 zalen hier naar Bezel. En zo te zien hebben ze ook met Bachjesclub te maken van Bezel. Dan kregen we nummer 9. Die bakken er niks van, zeggen ze. En nummer 10. Dan zit hij op zijn stoeltje en is aan de klokken trekken, de stieren trekken. Ja, dat trekt niet zoveel tijd als net de ene groep had. Want ze zitten heel dicht op elkaar op dit moment. En dan heb ik 12 in de groep die nummer zegt, we dragen de optocht.
Gelijk door de live muziek kregen we een groep die zeggen, we kregen de shit ervan. Allemaal Dixies waar ze in zitten. Er is ook een dubbelliggende gedachte achter deze sheet van de dames. Want ze kregen weer een prins en ze hadden een keer misschien een prinses gehad hier in Bezel. Dat zou ook weer uniek zien, maar dat weet ze maar nooit. Dus alweer eens met kalenders met een man erop. En ze hadden een keer een vrouw erop gezien. En dan gaan we naar nummer 14. Dat is een wagen en die heeft als thema eindeloos weer, tijdloos plezier. Nummer 15. Ze hebben als thema Steinrijk Stroodam. En nummer 16. Het klein groepje. En ze zijn volgens mij met z'n vieren en ze noemen zich Striekkwartet. En dan niet met een viool wat we gewend zijn, maar met een striekgiezer op een striekplank.
niet letterlijk een striekkwartet. En dan krijg je nog een Einzelgänger, nummer 17, een inbreker. De volgende groep, hier was thema niks in de hand, en het niks in de kop en het niks in de voet. Ja. En dan beziekten we jongens nu van de Bacchus Club Bezel. Met Bacchus Stroes, oftewel Raf Strauss. En zijn baganten Ju en Chucky, oftewel Luc en Joppe. Move it, bitch. De volgende is een Einzelgänger, nummer 20. En hij is thema zaalkwiet. Dit is de zaal van de fietskwiet. Maar het gaat natuurlijk over om dat Hoeve de Wongert ermee stopt en het wezen alweer in de zaalkwiet is. Er zijn allerlei activiteiten liggen, dat is natuurlijk jammer voor het dorp. En de volgende is nummertje 21. En ze hebben als thema onze Chinese draak brengt de vastelavond op smaak. Goeie creatie. Dan heb ik alleen nog te vertellen dat het nieuwjaar dit jaar van de China het thema paard heeft. Dus dat zal toch wel een beetje op bezig slaan gaan.
En nou de Chinese draak kregen we een groep die hebben als thema Aperol. We zijn er goed op. De kleurrijke groep. En de mannen achter de bar en de dames daarvoor. En dan volgt er een eindselganger met als thema Laat mij rollen. En dan ging ik 24 en dit in een moeilijke strogang. Dat is lastig lopen in die optocht, maar ja, dan moest je toch het voorover hebben. Het volgende nummer 24 is de groep die zich de Protsers noemt. Dat is even als thema te veel gedronken, diep gezonken. Chelsea versus Duke. We zijn die Protsers. We doen vandaag alles op karakter. Dus wij doen het op karakter. We leggen grote lijnen en maar wat zachter. Vandaag doen we alles op karakter. We gaan er weer in gesprekken en zien. We doen het op karakter. Alleen staat schiet van de achter. Vandaag doen we alles op karakter. En de volgende eindselganger nummer 26. En dat thema is iets slecht in zijn vel. Dat er heel veel vel over zit te zien, joh. Dan krijg je nog verder confetti douche. En dan gaan we naar nummer 27. En de wagen ze noemen zich nooit nuchter blijven. Dat heb je die piraten wel gemaakt.
Dan komt nummer 28 goed. Een grote groep. Ja, ze zeggen voor zijn minder vers, maar wel fruitig. Wat ballonnen met fruit op. En in de verte zien we de drakenprins al aankomen. Daar staat Kenjer in de box erbij. Ik heb een drakenauto en met daar aansluit de wagen van de prins. Prins Jeroen II, Jeroen Killaars, met zijn adjudanten Stan Simons en Bert Beek. En ze hebben als motto laat maar rollen. En dat rollen we natuurlijk wel verschillende keren in de optocht als thema meegezien. Zo, dames en heren, dit was de optocht van Bezel. Ik hoop dat je een beetje mee hebt gehad om te kijken. En terug naar de studio zou ik zeggen.